Reiland College is dinsdagmorgen deels ontruimd nadat er gaslucht in delen van het schoolgebouw was geroken. Ja, omstreeks 10:15 kwam bij de brandweer een melding binnen dat er een gaslucht geroken werd. Daarop heeft het Reiland College direct besloten om gebouw B en C, waar die lucht geroken werd, te ontruimen. Die ontruiming is gedaan door de BFV in samenwerking met de docenten. Die is ontzettend rustig verlopen en de ongeveer 1000 ontruimde leerlingen worden op dit moment opgevangen in de sporthal die nabij gelegen is. Brandweereenheden zijn ter plaatse gekomen, die hebben een verkenning uitgevoerd. Die roken op dat moment al geen gaslucht meer. De BV had preventief ook de hoofdgaskraan dichtgedraaid. En op dit moment loopt het onderzoek naar de mogelijke oorzaak wat die lucht veroorzaakt zou kunnen hebben. Het onderzoek was dinsdagmorgen nog in volle gang. Ja, de specialisten van de brandweer en adviseur gevaarlijke stoffen zal samen met de medewerkers van Enexis strategie bepalen om te kijken hoe ze de oorzaak kunnen opsporen voordat de vervolgstap eventuele terugkeer van de leerlingen gezet gaat worden. De hulptroepen rukten massaal uit. Op het moment dat het een groot gebouw betreft en we meerdere meldingen krijgen, schaadt de brandweer redelijk snel op. Uiteindelijk in een zogenaamde gripstructuur. Dat betekent dat je alle functionarissen die besluiten moeten nemen aan tafel hebt. En dat werkt super fijn. Gaat het nu verder, de communicatie? De leerlingen worden nog geïnformeerd, de ouders? Ja, klopt. Deels van de voorlichting gebeurt door de veiligheidsregio. Dat is eigenlijk de feitelijke informatie. En ik ga afstemmen met de schooldirectie hoe we de ouders, de thuisblijvers kunnen informeren dat de leerlingen allemaal in goede doen zijn en er verder geen gewonde gevallen zijn.